de Parel en de Maas, Grubbe Vorst. Ah, ze staan al voor op. Ja, en ze staan voor de eerste keer als duo op de bühne van het TVK. En ze houden natuurlijk, zus wie alle vastelovensvierders, van een echt feestgeboen. Maar die twee, die doen dat het liefst 24 uur per dag. Maar wie maakt ze zich het mogelijk? Nou, ze hebben daar gaat opgedacht. Je kunt gewoon een feestabonnement bij hun afsluiten. Wie ze dat doen, wie ze dat bedoelen, dat werden we zo meteen in hun liedje. Laten we ze maar de bier open. Luc en Yves. Een van deze twee gezichten in Kumburg waarschijnlijk wel bekend voor. Dat is Yves. Dat heeft ze ook aan mij gedaan aan het TVK. Ja. Maar deze keer best een hele lijn. We hebben ze meegenomen. Luc Verschuren. En ja, het kwam dat ik een liedje voor je kon schrijven. En had ik Luc gevraagd. En ja, zo zijn we samen een duo geworden, om het zo maar even te zeggen. Ja, want dat zich kan zingen, dat weten we wel. Maar wie zit bij dich? Ja, dan gaat het wel een beetje in het bloed zitten volgens mij. Ja, ik ben er zowat mee opgegroeid, joh. En ik heb ook meegenomen in het KVM met mijn zusje was dat toen. En nu was het niet voor een nieuwe ervaring. Ja, en het zit een beetje in het bloed, hè, want die pap René Verschuren, die kennen we natuurlijk van de Toddenzak. Ja. Dus heeft hij echt wat trucjes bijgeleerd? Ja, die heeft me een beetje geholpen met de tweede stem te leren en voor de rest gewoon vooral genieten het gezag en dan komt het goed. Veel plezier maken vooral op het podium, denk ik, hè? Ja. Want het liedje wat we gaan doen vandaag, wat gaat er over? Ja, over dat de jeugd van tegenwoordig veel uit via social media en ook dat met vastlopend uit, maar boven dat nog geld van een feestje. Dus ja. Ja, want chatten, appen, sms'en, bellen, het komt allemaal voorbij. Maar heb ze er wel tijd voor als ze vastlopen en het vieren bent? Ja, dan moest toch een manier hebben om af te spreken en wanneer ze dat die is. En door hem zingen we dat. Snapchat wat op en neer. Tot midden in de nacht. Mijn Facebook leert dat geef. Dan kunnen het goed en niets. Die een beetje springen wel goed. Ben ik weer op mijn liefst. Want ik moet al weer aan toe. Wat geldt er in de test? Ik ben pas op mijn best. Als ik ken, chatten, appen, bellen, sms'en. Schiet eens op, want is het te doen. Wie zit er hier te zagen met de flessen? Maar springen onder schoen, want die gaan stuiteren, muiteren. Die gaan goed al los, joh, lekker zwijteren, knijteren. Die strijden zien van ons en lieve chatten, appen, bellen, sms'en. Dus iedereen dit kent, het zien de vaste logisch lessen van het viersabonnement.
Ja, daar gaan ze. Hè. Ze stonden niet nog met de beurtjes van Grubbevorst. Ja, ze waren ook goed. Maar er komen nog meer gooien. Eigenlijk 16 gooien hebben we vanavond hier op de bühne. We gaan naar de volgende kandidaten, want die sprongen afgelopen november en gaat in de log dat ze just wie vorig jaar een plaatsje op deze bühne in de TVK-finale hebben bemachtigd. Ze beleven veel chique dingen in het jaar, maar er gaat toch niks boven de schoonste dag van vastelavond. En bij die dag hebben ze ook heel veel optredens. En de knaller van hun optredens is dan het optreden bij het kanon van het balkon in Sittard. Maar laten verder als publiek voor zorgen dat ze dit optreden van vanavond ook nooit meer gaan vergeten. Morgen een heel groot applaus. Ze moeten natuurlijk nog van achter komen. Maar we gaan ze erbij roepen. Sterre en Noah uit Limburg. Ja, voor Sterre en Noah is vastelavond de schoonste dag van het jaar. Daar ga je een kleedje ook over, hè? Ja, zeker. Ja, wie schoon is de vastelavond? Ja, goed geweldig. Ja, alleen goed geweldig. Ja, is niks verder over te zeggen. Ja, vorig jaar heb je al op het TVK gestaan. Ja, wie heb je dat ervaren toen? Was helemaal geweldig. Echt een schone ervaring om dat zo, ja... Zoveel lui, zoveel, ja... Ze zijn allemaal zo enthousiast ook. En dan over de tweede keer, wie stijgt zij? Ja, gewoon zo van, ja, voor knallen en we zien het wel. Gaan zenuwen? Nee, het viel wel met. Teun en Giovanni, de grote winnaars van vorig jaar van het TVK. Ja, ik heb net een liedje alweer meegedaan. Wie waren dat?
Ja, dat waren weer fantastisch. Hier weer op het podium van je TVK, dat was echt vet. Ja, maar wie heb je de afgelopen jaar beleefd? Nou, het was echt een vet jaar. Het was echt, ja, echt gewoon een levenservaring. Nooit, dat vergeet ik nooit. Wat is er allemaal op je paard gekomen? Nou, we hebben zien bij de 11 van 11e, een knoevelement. We hebben, wat hebben we nu meer gehad? Ja, Geopel en vaste loopfinale, Zoekpoel. Ja, allemaal die grote podia, daar zien we weer geweest. Dus dat is wel vet. En toen dacht je, dat smaakt nog meer, we doen weer mee. Ja, nee, 2 liedjes, dus 3 keer zoveel kans. Maar we moesten maar met 1 liedje door de finale, dus ja. Misschien winnen we wel, alweer. Wie weet. Ja, vorig jaar was de eerste keer dat ik meedeed en toen was meteen bingo, hè. Ja. Dus, maar ik heb een liedje, Remedemi. Leg dat eens even uit, wat is dat? Nou, Remedemi betekent dat ze gewoon die 3 dagen, die 6, met vastlopen, het gewoon gaas. Dus echt gewoon gang, kans, los, doe niks anders en ja, ben blij en maak plezier. Maar is het nou een beetje anders optreden, want je ziet inmiddels ook wat groter geworden, hè? Wie is het met de stem? Ja, de stem staat zwaarder geworden als vorig jaar. En als we nu wel even van te zingen, dan gaat het ook een beetje van, een beetje last van de keel. Maar ja, het gaat op zich wel goed, ja. Het gaat goed. Wie is er nou met de zenuwen? Want ja, je hebt eigenlijk al even op de bühne gestaan. Ja, zenuwen hebben we niet echt, maar ik denk wel dat we een beetje gezonde spanning natuurlijk altijd mee op zo'n podium te staan. Maar ja, dat het een feestje wordt, dat weten we wel zeker, Dat toch? weten we heel zeker met als fans. Oké, nou, we gaan het zien. Dankjewel. Ja, en die 2 mannen die maken hier Remi Demi. Hey, maar je hebt vorig jaar dat beker gehad. Geeft dat nu extra druk voor u om dat dit jaar ook te presteren? Of zeggen ze, moi? Ja, we maken er gewoon een geweldig feestje van. Dat zien we. En denk ze van dat plaatsje daar in huis is toch zo kaal? Het wordt tijd dat dat weer opgevuld wordt. Ja, we hadden hem op het dak stonden, de beker. Och joh, dat zag ze vorig jaar. Ja, dan is het wel heel erg leeg op het taak nu, hè? We hebben er van alles gehangen. Mijn pap is pas 50 geworden, dus proficiat.
proficiat pap, lang zal ze leven nog. En ja, door hebben we met een pop en alles hebben we erop gezet, dus dat komt maar goed. Geweldig. Wewet, dankjewel Teun en Giovanni. Ja, en pap, ik weet niet, staat hier door te zwaaien, ja? Proficiat namens de ganse zaal. En ga nog rustig een rondje geven, hoor. Ja, kup goed zetten. Ja, deze twee dames van Samenspas, die zullen het liefst gewoon op de bühne willen slopen, heb ik begrepen. Wie zit dat precies? Ja, het is natuurlijk gewoon een leuk en lekker gevoel als ze er staan. En dan voelt zich gewoon hartstikke blij en zo. Dus dat, ja, het is gewoon geweldig. En nou is het voor ook een beetje een toetswedstrijd, hè? Want je kunt ook doen raden en hoe het put. Ja, wie is er dan ermee op de TVK te mogen staan? Gewoon geweldig. Het maakt niet zo uit waar je ook vandaan komt. Het is gewoon leuk om te staan. Hebben jullie al samen op het KVL gestaan? Ja, wie was dat dan? Ja, dat is denk ik wel anders dan de TVK. Maar ook gewoon superleuk. En ja, dus, ja. Wat verwacht je dan vanavond? Ja, gewoon, ik denk, het is hier meer tienerachtig. En ik denk, ja. Weer een stapje verder? Ja, weer een stapje verder, ja. Ja, nou ziet je er heel mooi uit. Gezien, nog een liedje, een paar pupjes die op zolder liggen. Wat gebeurt er precies met die pupjes? Ja, die komen tot leven met de vastelovend, dus. En dan ga je het los? Nou, ja, we zijn van het KVL komen weer. En dan komen we tot leven naar het TVK. Dus van kind meer naar de tiener. Dat je overstapt naar de volgende fase. Het ganse jaar is niks te doen. Op zolder in de vastelovenjes. Daar lig ik met, gaat in de stuk. Geen rol, geen spas, dus naar de kust. Want dan doet het nog meer even. Dan kom ik weer tot leven. Ja, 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 hier ben ik dan. Vasteloven vind ik chic. Ja, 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 hier ben ik dan. Dag van kuur en van muziek. Vasteloven, wat een feest. Van dit hou ik het meest. Ja, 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 hier ben ik dan. Samen vast, dat is magnifiek. Ik wil dan, het is echt voor de poppen dansen tot het niks meer rijdt. Dan ga ik door, bis in de nacht, totdat de maan en de hemel schijnt. En dan doet het nog maar even, ik kom weer zo tot leven. Ja, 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 hier ben ik dan, vasteloven vind ik chic. Ja, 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 hier ben ik dan, dag van kuur en van muziek. Vasteloven, wat een feest, van dit hou ik het meest. Ja, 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 hier ben ik dan, samen vast, dat is magnifiek. En ben ik dan, door daar plezier, die en nu naar de zoldergrond. Pupjes in, het kastje toe, en dan volgend jaar op klaar bestaan. Ja, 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 hier ben ik dan, vasteloven vind ik chic. Ja, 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 hier ben ik dan, dag van kuur en van muziek. Vasteloven, wat een feest, van dit hou ik het meest. Ja, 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 hier ben ik dan, samen vast, dat is magnifiek. Vasteloven, wat een feest, van dit hou ik het meest. Ja, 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 hier ben ik dan, samen vast, dat is magnifiek. Samen vast, dat is magnifiek. Dankjewel allemaal! Isabelle Jennis en Lynn Dobbelstein, oftewel Samenspas. Ja, ik sta naast een heel bijzondere gast, namelijk de burgemeester van de gemeente Schinnen, Berry Link.
Ja, u wilde dit feestje natuurlijk niet missen. Nee, zeker niet. Als zoiets bij ons in de gemeente zich voordoet, dan ben ik van de partij. En het is de tweede keer in 4 jaar tijd dat het bij ons plaatsvindt. En ik ben er gewoon trots op. Ja, want hoe ervaart u dit feestje? Hoe zit de sfeer? Geweldig. Als je ziet hoeveel jeugd hier is en hoeveel mensen plezier hebben, ja, dan ben ik ook plezierig. Ja, Ja, dat is natuurlijk een mooi weekend helemaal, want vandaag TVK, maar we hebben ook al het CMC live gehad en het KVL. ja. Dus wat dat betreft kan het niet meer stuk in de gemeente. Dat kan zeker niet stuk en ik kom vandaag speciaal voor TVK. Ja, maar hoe is het dan, hoe belangrijk is zo'n evenement voor de gemeente zelf? Nou, je ziet gewoon dat Schinnen een prachtige gemeente is waar we graag willen feestvieren, waar we willen genieten van het leven. En met carnaval doen we dat in het bijzonder. En u moet ook weten dat uit onze gemeente er zelfs 3 teams meedoen. Dus ik ben daar apetrots op. Dus u heeft ook een favoriet, maar een keer op uit. Ik heb favorieten, ja. Maar Maar u laten we weet, er ik ben midden- altijd onpartijdig. De jury gaat daarover. Maar ik ben trots dat er 3 teams uit onze gemeente meedodoen. Heel leuk. En is het dan ook belangrijk dat zo'n jong talent zo'n podium krijgt om zich te laten zien? Want dit is voor mij de voorronde om straks met de belangrijke oudere LVK mee te gaan doen. Hè. Dit is het podium om daarmee te beginnen. Dit is de eerste stap. Lijkt Of me eigenlijk wel. de tweede, hè? KVL Ja, je zit er al begint voor. met de kleintjes, Ja. en dan, maar dit is pas 4 of 5 jaar begonnen. Er zijn een aantal enthousiaste mensen bij ons uit het dorp die dit gedaan hebben, die dit georganiseerd hebben. Als voorportaal zeg maar tot het allerhoogste, het LVK. Maar hoe is het voor u zelf om hier te staan? Bent u een beetje een carnavalsvierder? Mag je wel zeggen. Ik ben geboren en getogen in het carnaval zit in mijn genen. Ik ben heel actief geweest, ook bij de carnaval in Oeteldonk. En af en toe ga ik heel eventjes naar Oeteldonk om ook daar nog eventjes te proeven wat er is. Maar voor de rest ben ik veel carnavalsdagen hier om te genieten met volle teuren van de vastenavond. En is het dan ook een beetje Polonaise lopen en meezingen? Of, Nou, Polonaise niet echt, maar wel genieten van wat hier speelt en met de mensen feest vieren.